waarheden dat het leven de moeite waard is, dat het zin heeft en dat het ertoe doet. Deken Harry Smeets van Venray wordt de nieuwe bisschop van Roermond. Naar verwachting wordt Smeets op 8 december ingewijd. Daarmee wordt hij de opvolger van de in 2017 teruggetreden Frans Weerts. Om te beginnen, hoe gaat het met u? Dank voor de vraag. Ik ben aan het bekomen van de schrik. Laat ik het daarop houden. Het is een hele... Ik heb van die jaren dat ik in Venray gewerkt heb, was de week dat ik dat wist en er met niemand over mocht praten, by far de langste week ooit geweest. Dus met wat heel onregelmatig slapen en zo. En gewoon omdat je weet dat er iets boven je hoofd hangt zonder te weten precies wat. Want u werd vorige week maandag gebeld met het nieuws. Hoe kwam dat binnen? Ja, hoe kwam dat binnen? Laat ik zo zeggen, je hebt in een elektriciteitskast heb je 1 hoofdzekering. Ja? En die moet niet doorslaan. Nou, die bij mij is niet doorgeslagen, maar op het moment dat ik hoorde de nunciatuur, ik verbind u door met de nuntius, toen kreeg mijn hoofdzekering wel een flinke optater. Maar ik het, dus dat heeft me wel, dat kwam wel binnen. Ja. En daarna is het ook een paar dagen geweest dat ik dacht, ja, het is gewoon niet waar. Het gaat gewoon niet gebeuren. Maar het was toch zo. En het gevoel, is het dan een eer, deze benoeming? Is het onwerkelijk? Hoe voelt u zich? Onwerkelijk was het. Het begint een beetje werkelijkheid te worden. Is het een eer? Dat zegt men. Mijn beide zussen, die een beetje uit dezelfde hout gesneden zijn, die ben ik dat maandag gaan vertellen. En toen ik hun dat vertelde, los van elkaar, reageerden ze eigenlijk bijna identiek. En dat herkende ik ook wel door te zeggen, oh wauw. Is dit nou iets om proficiat bij te zeggen? Zich realiserend dat het wel wat meer is dan alleen maar een eer. En dat hebben ze uiteindelijk wel gedaan hoor, wel proficiat gezegd, uit me gewenst. Maar dat is een beetje, is het een eer? Ja, maar daar zit ook heel veel aan vast. En, ja. Is het spannend? Is het spannend? Ja, want je weet echt niet wat boven je hoofd hangt. Ik had dus nu die persconferentie, die vond ik echt, ik denk van, ik ben benieuwd wat ze gaan vragen. Dus ik wist ook niet daarna dat er nog een hele serie van dit soort kleine gesprekjes achterna kwamen. Ik denk dat, dus je weet, het gaat nu, het varieert gewoon van moment tot moment. Ik heb straks nog eens op programma staan waarvan ik niet weet wat het allemaal gaat betekenen. Dus het is zeker spannend, ja. Dus er hoeft nooit iemand te zeggen dat een leven binnen de kerk saai is. Want het is enorm gevarieerd en enorm spannend, ja. Aan uw periode in Venray komt natuurlijk een einde nu. U blijft natuurlijk wel in de provincie, dat wel. Maar hoe kijkt u daarop terug? Hele mooie jaren, ja. Het emotioneert u wel een beetje dat u vertrekt dadelijk? Zeker, ja. Dan zou u nog iets tegen de mensen in Venray willen zeggen via dit kanaal? Ja. Je overvalt me een beetje met de vraag, maar ik wil het wel doen. Bedankt voor al die jaren. Het was heel goed daar te zijn en ik mag erbij zeggen, ik blijf dus eigenlijk wel ook een beetje, want ik blijf jullie bisschop. En we zullen daarna gaan kijken dat er een fatsoenlijke opvolger komt. En hoe gaat die procedure dan weer in zijn werk? Hoe gaat die procedure in zijn werk? Nou, het kerkbestuur zal waarschijnlijk contact opnemen met de vicaris-generaal of de administrator en gaan vragen voor een nieuwe deken voor Venray. En dan vervolgens gaat hij kijken, wie zouden we daarvoor kunnen gaan vragen. En dan worden die twee met elkaar in contact gebracht. En als het dan van beide kanten hoopvol is, dan kan daar ja op worden gezegd. Uw stukje in de Pelemaas, blijft dat... Nee? Het stukje in de Pelemaas, het Kletske, ik heb omdat het een beetje zo onwerkelijk was, heb ik van
heb ik een paar aantekeningen gemaakt over die afgelopen dagen. Niet zo heel lang, niet zo heel groot, maar er komt een stukje aan, 2 keer zo lang als normaal en daarna is dat voorbij.